In haar boek De Taalgrens probeert auteur Brigitte Raskin de taalgrens tussen Vlaanderen en Wallonië in kaart te brengen. Hiervoor bestudeerde ze ook de kloof tussen hoog en laag en rijk en arm. Want de regionale en de sociale taalgrens zijn volgens haar sterk met elkaar verbonden. Stof genoeg dus voor een goed gevuld boek waarover Raskin kon praten in een nieuwe aflevering van Actua Boeken. Brigitte Raskin, welkom bij Actua TV. U bent onze gast naar aanleiding van uw jongste publicatie, De Taalgrens. Een levig boek over de taalgrens in België. Een onderwerp dat we niet onmiddellijk met u zouden associëren, want u staat toch vooral bekend voor uw literair werk. Ja, natuurlijk wel. Of zo, mijn literair werk meestal non-fictie is, mm-hmm. of laten we zeggen literaire documentaires. Ofschoon ik ook al veel historisch werk heb geschreven. Maar dit is zonder meer een geschiedenisboek. Ik haal er ook graag altijd de ondertitel bij, de taalgrens of wat de Belgen zowel verbindt als verdeelt. Het is dus pure Belgische geschiedenis. Zijn er zowel de geschiedenis van het Belgische grondgebied, want die begint al lang voor Christus. En dus de geschiedenis vanaf 1830. Maar er zijn twee dingen die mij dit hebben doen schrijven. Ten eerste was het eigenlijk een opdracht van het Davidsfonds, maar die opdracht is helemaal uit de hand gelopen. Dat moest een klein dun boekje worden over de regionale taalgrens, maar toen ik daaraan begonnen ben, heb ik dat eigenlijk naar mij toegetrokken en is dat over de drie taalgrenzen in België een boek geworden. Is het veel dikker geworden, is het ook uit een reeks gehaald waar het Davidsfonds het wilde instoppen. Dat is één reden waarom ik het boek geschreven heb. Een tweede reden is dat ik letterlijk op de taalgrens woon en zo letterlijk dat mijn straat aan mijn kant de Hoeilaartse Steenweg heet, in Overijssel ligt, en de overkant heet Rupierre van Dijk en ligt in La Hulp. Dat wil zeggen dat het midden van mijn straat, vroeger, nu is dat gemarkeerd met een lijn, omdat je daar niet mocht voorsteken, maar vroeger was dat niet eens gemarkeerd, maar die wat abstracte lijn is dus de grens tussen twee gemeenten, is de grens tussen twee provincies, Vlaams-Brabant, Waals-Brabant, is de grens tussen het Vlaamse gewest en het Waalse gewest, is de grens tussen de Franse gemeenschap en de Franstalige gemeenschap. Dus ik was eigenlijk wel een beetje ook persoonlijk geïnteresseerd in mijn woonplaats. Ik word er ook dagelijks mee geconfronteerd. Als ik naar hier kom, als ik reis, ook als ik naar hier kom en ik neem de trein, dan vertrek ik in La Hulp. Ik vertrek altijd in Wallonië. Dus ik steek voortdurend die regionale taalgrens over en terug. Al mijn reizen beginnen dus eigenlijk in Wallonië. Ik vond het boeiend. Dus ik heb het onderwerp dat mij werd aangereikt opgepakt, naar mij toegetrokken en dat dan toch een, denk ik, mijn eigen boek van gemaakt. Misschien dat het eigen, ik weet niet, dan moeten de lezers over oordelen, ook een beetje in de stijl zit, in de taal. Ik relativeer graag, ik stop er graag wat ironie in, nu en dan een grapje, dat is juist meegenomen. Ja, maar u begint wel zeer vroeg, want u begint echt wel de eerste geschriften, bij wijze van spreken. Voor de eerste geschriften. Want César is het. Ja. Wel, ik moet natuurlijk. Ik kon niet anders dan zeer vroeg beginnen. Omdat dan in de Romeinse tijd eigenlijk, bij de val van het Romeinse Rijk, wordt in Gallia Belgica, zoals dat hier heette. Dat heette zo tot Friesland, dus ook Nederland was Gallia Belgica. Daarin ontstaat de Germaans-Romaanse taalgrens. En die moest ik natuurlijk breed uitleggen. Er staat een klein kaartje in het boek over het ontstaan van die taalgrens in de Romeinse tijd. Is ook aangeduid hoe de Romeinen, wij hebben altijd geleerd, hun rijk ging tot aan de Rijn, maar in werkelijkheid verdedigden ze hun rijk aan baanposten ter hoogte van de heerbaan Boulogne-Keulen. En aan beide kanten van die heerbaan zetten ze baanposten. En als je die allemaal verbindt, die baanposten, dan heb je een beetje de loop van de regionale taalgrens tot en met vandaag.
Niet helemaal, want Bologna, dat was Noord-Frankrijk. Ja. Dus het is wat opgeschoven richting Vlaanderen, enfin, richting wat toen het graafschap Vlaanderen werd, nog moest worden. Maar daar begint het verhaal. Dus als je het verhaal serieus wilt vertellen en als je ook genoeg wilt relativeren. Want ik vraag mij soms af of de mensen bij ons niet denken dat die taalgrens iets is uit 1963, toen ze het hebben vastgelegd. Dat is dus helemaal niet zo. Dat is niet de gestabiliseerde frontlijn tussen de Walen en de Vlamingen of zoiets. Misschien denken ze dat in het buitenland. Maar dat is een, ik zeg het ook, het is een lang historisch verhaal. En alle grote verhalen beginnen voor de Romeinen. Ja, het is effectief het raakpunt tussen de Romaanse en de Germaanse cultuur. Ja, voilà. Ja. Trouwens, Bologna had ook een Nederlandse naam, Bonen. Ja. Heb ik geleerd in uw boek. Ja. Dat wist ik zelfs niet, dat die taal zo ver ging. Dat is allemaal Nederlandstalig geweest. Ja. Enfin, Nederlandstalig is niet het woord, hè. Daar werd Diets gesproken. Mm-hmm. Diets was zo de moeder van het Nederlands, enfin, een voorvader van het Nederlands. Dat werd de gemeenschappelijke taal in de Nederlanden. En dat werd vrij diep in Noord-Frankrijk gesproken, ja. Ja. Uw natuurlijke taal heeft veel te maken met geschriften. Mm-hmm. En je merkt ook dat het een belangrijk moment is, 15e, 16e eeuw, wanneer het einde van de middeleeuwen er is, hè, wanneer de steden opkomen, wanneer de boekdrukkunst opkomt, ja, dan krijgt die taal eigenlijk ook meer houvast. En dan krijg je ook meer houvast op dat verhaal eigenlijk. Komt de taal in het publieke leven, hè, de taal van de mensen. Mensen spreken weliswaar de streektaal, dus dat is hier wat het Nederlands zal worden. Dat is in Wallonië eigenlijk wat nog het Waals is. Mm-hmm. En wat maar veel later, enfin, eigenlijk het Waals is het Frans niet. Men is op een bepaald moment onder de taalgrens naar het Frans overgeschakeld. Dat Waals geleek wel op het Frans, maar was geen Frans. Maar het is Frans. Frans is daar de cultuurtaal geworden. Maar in die steden dus, daar sprak men de streektaal en daar werd gehandeld in die streektaal. En dus moest men dat gaan schrijven en dus moest men dat een beetje uniformiseren. En zo komt die taal in het openbare leven terecht, in documenten, in afspraken, in de rechtspraak, in enzovoort enzovoort. En zo komt dat naar buiten. En dat is dus bij ons een andere taal dan in Luik, dan in Namen, dan in... Ja, op een bepaald moment heb je ook de splitsing natuurlijk van de twee Nederlanden, wat ook voor Vlaanderen dan toch een bijkomende uitdaging is om die taal te kunnen laten overleven, want inderdaad, al onze intelligentia hingen naar Noord-Nederland. Gelukkig niet allemaal. Rubens bleef hier, Mercator bleef hier, een aantal bleven hier. Dat is juist, ja. Waardoor er eigenlijk dat onderscheid tussen het Vlaams en het Nederlands, waar moeten we dat situeren? Ja, wel, op een bepaald moment zeg ik een beetje een drama, hè, de scheiding van de Nederlanden. Ja. Zo voel ik het toch aan. Het is een jammerlijk verhaal, vind ik, in heel de geschiedenis. Omdat het is om godsdienstige redenen, hè, protestanten, katholiek, enfin, heel die scheiding van de Nederlanden, in de loop van een opstand tegen Spanje. Waarbij wij, de zuidelijke Nederlanden, Spaans blijven, het toekomstige België. En dus Nederland onafhankelijk wordt, eerst als de Verenigde Provincie. En als dat allemaal gebeurt, hè, dat wordt bezegeld in 1648, dus zitten we halverwege de 17e eeuw. Dan zeg ik in het boek, er komt een taalgrens bij op dat moment. Namelijk de taalgrens binnen het Nederland. Binnen de Nederlanden en binnen het Nederlands, tussen wat al een cultuurtaal was in de Verenigde Provincie en wat hier nog dialect was, wat hier nog verschillende Vlaamse dialecten waren. En dan heb je dus eventjes dat onderscheid tussen Nederlands, Hollands eigenlijk, zeer Hollands geladen, alhoewel de Nederlandse cultuurtaal is niet alleen Hollands, is zeer beïnvloed door Brabanders, is door de inwijkelingen, door Brabanders, door Vlamingen, hè, dat was niet helemaal nog niet hetzelfde op dat moment. En dus die cultuurtaal Nederlands, die blijft daarboven en ja, dat heet het Nederlands. En nadien, als dan, ik weet niet hoeveel later,
gaat men niet vlug Nederlands zeggen. Hè? Verenigde provinciën worden later nog terugverenigd eventjes. We hebben het Koninkrijk van de Nederlanden. Dat valt in, dat wordt gesplitst in 1830. En dan is het woord Nederlands, nee, dat is de taal van Willem I. De taal van de Hollanders en vooral dus de taal van de protestanten. Ja. Nederlands was protestantse taal. Dat was de taal van de Statenbijbel. En de Statenbijbel die was gemaakt voor de protestanten. En dus dan zitten we hier met dat Vlaams. En dan heb je de Vlaamse beweging die en zo verder een heel langzaam proces. Maar laten we wel wezen, onze taal is het Nederlands, is de cultuurtaal Nederlands. Mm-hmm. En dat is hetzelfde als wat in Nederland gesproken wordt. En dat is wat men onderwijst in, of zou moeten onderwijzen, want daar is discussie over net op dit moment, in ons precies. Nederlandstalig onderwijs, heet Nederlandstalig onderwijs. Ja. Dat is geen middentaal. Geen middentaal, geen verkavelingsvlaams, geen niet zeggen, niet goed, wel goed, ja. Ik doe dat niet, ik ken dat niet, niet doen, niet ja. doen en vooral niet onderwijzen. Bij deze genoteerd. U hebt hem genoemd, Willem I, een beetje de aanleiding van de opstand die vanuit het zuiden van het land kwam, want Willem I kreeg er terug Vlaanderen bij en die zette een soort vernederlandsing, of hoe moet je het precies noemen, een soort campagne op om dat Nederlands terug in Vlaanderen te krijgen. Wat eigenlijk leidde tot ja, een deel verzet, vrevel, in het zuiden van het land en waar eigenlijk ook die Belgische revolutie voor een stuk uitgegroeid is. Ja, alhoewel dat het wel een misvatting is dat die Belgische revolutie er komt om taalredenen. Dat was eigenlijk maar een bijkomende reden. De Belgische revolutie komt er om eigenlijk echt politieke redenen. De Belgische revolutionairen zijn liberalen, liberaal denkende mensen, Frans revolutionair denkende mensen, maar met Frans bedoel ik niet in het Frans, maar bedoel ik volgens de principes van de Franse revolutie, die hier stevig ingeworteld zitten, met uit een tijd van Napoleon overgebleven, en waar men hier zeer vertrouwd mee was, terwijl Willem I was een verlichte despoot, wel in ieder geval een despoot. Die zeer dictatoriaal regeerde. Het is niet omdat hij goede maatregelen nam, onder andere de Waalse industrie, gepusht heeft, omdat hij het Nederlandstalig onderwijs aan de Nederlandstalige kant gestimuleerd heeft, en dan wel goede maatregelen. Het was wel een despoot. Het adagium was alles voor het volk, maar niets voor het volk. Zoals de verlichte despoot dat toepaste. En hij doet dat, hij is despotisch in het onderwijs, maar wat hier kwaad bloed zet, dat is dat hij ook in de katholieke kerk zelf de benoemingen wil doen, zich moeit met het onderwijs, of hij zich met alles bemoeit. Dus ook met de katholieke kerk. En binnen de katholieken had jij, zoals je dat altijd gehad hebt, vanaf dat moment, had je conservatieven, maar had ook progressieven. En die progressieve katholieken, die liëren zich met de liberalen, en dat is... Vandaar dat men ook altijd zegt, de Belgische revolutie was een zeer liberale revolutie. Dat wil niet zeggen van de liberale partij of zo, maar dat wil zeggen van de liberaal, van de vooruitstrevend denkende mensen, van de democratisch denkende mensen. Democratisch, pas op, dus de burgerij, dus de bourgeoisie, dat is toch niet het volk die probeerde te werken en eten te hebben voor hun kreust. En daar was nog die zware sociale problematiek, maar het was een liberale, burgerlijke revolutie. Okay. Maar de taal, ja goed, gaat daarin meespelen. Men gaat zich ook tegen Willem verzetten in dat onderwijs en zo. Enfin, het is een bijkomend argument. Het is een bijkomend argument. En hoe dan ook, het heeft tot resultaat geleid dat als België er komt in 1830, dat die liberale bourgeoisie, die eigenlijk vooral Franstalig was, niet allemaal van huis uit, hè. Er waren ook Nederlandstaligen bij, maar onder elkaar spraken die Frans, dat was de lingua franca onder de revolutionairen, dat was de lingua franca in heel Europa. En zij zeggen, 1830, hè, we hebben nu één land, laten we dat ook maar één taal geven. Ja. En dat hadden ze niet moeten doen. hadden ze niet mogen doen. Dat was er België veel ellende bespaard gebleven. Enfin, dingen zijn wat ze zijn natuurlijk. Ja, daarover gaat het boek ook. Niks te veranderen, je kunt de tijd niet terugdraaien. Nee, maar toch wil ik een klein beetje in de tijd terug gaan voor we terug op 1830 komen. Als ik het goed heb begrepen, dan zijn de eerste formele moeilijkheden met die taalgrens begonnen door de meneer Charles Colbert de Montbret, die eigenlijk
fouten gemaakt heeft. Ja, onder Napoleon de opdracht kreeg om daar een soort inventaris van te maken. Ja, wel, dat is wat ik in het boek eigenlijk weinig bekend. Het is wat ik in het boek La Faute Napoleon noem, juist, omdat ja. Het onder zijn tijd ontstaan is. Napoleon geeft de bestuurlijke indeling aan België. Dat wil zeggen, die maakt departementen en binnen die departementen maakt hij arrondissementen. Daar is eigenlijk nooit veel aan veranderd. Dus wat hij doet in het begin van de 19e eeuw, dat is zo gebleven. Die departementen hadden een Franstalige naam. Hè. Die namen zijn weggegaan, die worden meer gebruikt. Maar Willem I heeft in het Verenigd Koninkrijk die departementen gewoon overgenomen. Met dan de provincienamen zoals wij die kennen, ja. Vlaanderen, Antwerpen en verder, Luik, Limburg. Maar dus die Napoleontische departementen en arrondissementen zijn gebleven. En bij het vastleggen van die indeling, van die bestuurlijke, dat was een bestuurlijke indeling, dat was een rechtelijke indeling, die dus altijd gebleven is, houden de Fransen rekening met de taalgrens. Dat lijkt hen handiger. En dat doen ze dus. Ze leggen een aantal provinciedepartementen onder de taalgrens en een aantal erboven. Behalve in Brabant, daar loopt dat erdoor, zoals of ja, dat die taalgrens erdoor blijft lopen. En zij zijn zo, ja, op dat moment, je zou moeten zeggen, ze zijn zo zorgzaam om te kijken naar de bestaande taalgrenskaarten. Dat waren de eerste taalgrenskaarten die door die meneer met die ingewikkelde naam gemaakt is. Dat was eigenlijk het Instituut voor Statistiek die dat gemaakt hadden. En die gegevens waren geleverd door ambtenaren, door vrederechters, door andere ambtenaren vanuit het gebied. En sommigen hadden dat heel goed gedaan en sommigen hadden dat slordig gedaan. Met het gevolg dat in die Franstalige departementen gemeenten terechtkomen die eigenlijk voluit Nederlandstalig zijn en omgekeerd in Vlaanderen komen Franstalige gemeenten terecht. In mijn boek heet dat, ik heb het niet zelf gevonden, ik heb het ontleend aan een Franstalige studie van het CRISP, dat is een studiecentrum. Dus zij spreken daar van les communes égarées. Wat ik vertaald heb als de verdwaalde gemeente. Dat zijn er heel veel. Hè. En ik zeg op een bepaald in mijn boek, op een bepaald moment in mijn boek, als je de namen oplijst van die verdwaalde gemeente, hè, dan gaat er geen belletje rinkelen, maar dan gaat er een heel carillon rinkelen. Moeskroen, Keumen, alle de zes Voerense gemeenten, alle problematische gemeenten bij het vastleggen van de taalgrens, de meeste waren bijvoorbeeld alle gemeenten van landen, dat waren een stuk of 16 geloof ik. Al wat nu landen is, er waren wel 16 gemeenten, die lagen allemaal aan de verkeerde kant, we spraken wel allemaal Nederlands. En op den duur zijn die allemaal plus minus goed terechtgekomen, maar men heeft dus de fout van Napoleon nooit helemaal kunnen corrigeren. Men heeft dat, enfin, al die faciliteitengemeenten, daartussen allerlei, spreek ik over de faciliteitengemeenten, aan de regionale taal. Je spreekt niet van de Brusselse, dat is een ander verhaal. Maar al die gemeenten zitten daartussen. Had met de tijden van Napoleon een beetje zorgzamer gewerkt, dan was het veel duidelijker geweest. En dan was er, ja, dan had de zaken ook wel vereenvoudigd. Maar dus, als we inderdaad terugkeren naar 1830, die taalgrens, u schrijft dat ook, dat was toen een regionale taalgrens, maar dat was geen politieke taalgrens. Helemaal niet. De bovenliggende elite was Franstalig over heel het land. Ja, ik zou zelf zeggen, dat is het vandaag nog niet, de regionale taalgrens waar ik woon. Daar hebben wij geen last door van het feit dat de overburen Walen, enfin, Walen zeiden wij niet, dat is tweetalig, het is daar troef in die... Ten slotte, die taalgrens, dat was een zone, hè? En dat is het eigenlijk altijd wel gebleven hoor. Ondanks het vastleggen van deze straat, daar is dat een zone. Dat heeft er ook mee te maken dat de eigenlijke hinderlijke taalgrens in de Belgische geschiedenis is nooit die regionale taalgrens geweest. Dat was de sociale taalgrens. De taalstrijd is trouwens ook niet aan die regionale gevoerd, tussen Vlamingen en Walen. De taalstrijd is in Vlaanderen gevoerd, in de steden. En in Brussel natuurlijk ook. Een Franstalig bolwerk, dat was Gent. Als ik dus mag zeggen, de slechte in het verhaal, of in alle geval die altijd het moeilijkst gedaan hebben, die de hele Belgische geschiedenis, enfin, die België belast hebben met die taalwetgevingen en met die communautaire perikelen en zo,
Dat was een Franstalige bourgeoisie en dat waren de Franskillons. Maar die Franstalige bourgeoisie en die Franskillons, die moest je vooral in Brussel en in Vlaanderen gaan zoeken. In wat nu Vlaanderen is, de Vlaamse provincies. In Gent hebben de Franstalige Gentenaars hebben zo lang mogelijk de vernederlandsing van de Gentse universiteit tegengehouden. Dat hebben de Walen niet gedaan. Hè? Iets wat men allemaal niet weet en wat men zeker in het buitenland niet weet. In het buitenland begrijpt men niks van die taalstrijd, maar dat is omdat ze die sociale dimensie niet zien. Dat verhaal begint in de middeleeuwen. Ik heb een beetje tot mijn eigen verbazing, want ik was een beetje vergeten, vastgesteld dat de allereerste taalwetgeving, ik noem het de taalwetgeving avant la lettre, die vindt geen groot privilege van Maria van Bourgondië. Dat zitten we in 1477. En dat groot privilege komt tot stand op het moment dat dus Maria van Bourgondië moet opvolgen. Die moet haar vader, Karel de Stoute, opvolgen. En men wil haar niet meteen als hertogin erkennen. Hertogin van de Verenigde Nederlanden. Men wil haar niet meteen als hertogin erkennen. En omdat zij zou erkend worden, moet zij het groot privilege aan haar onderdanen geven. Haar onderdanen, dat zijn dus de hele Nederlanden tot in Noord-Frankrijk, dat allemaal in. Henegouwen is daarbij, Namen is daarbij, Luxemburg is daarbij, die zijn er allemaal bij. Dus zij moet dat groot privilege toestaan. Hè. Dat zijn allemaal toegevingen aan haar onderdanen. En daar staat uitdrukkelijk in, ik zal een kanselier aanstellen die niet alleen Latijn kent, maar die ook Waals en Diets spreekt. Ik zal mijn secretarissen zo aanstellen dat geen vreemdelingen zijn, maar dat ze Waals en Diets spreken. De rechtspraak in mijn landen zal die zijn van de gedaagde. Dat wil zeggen in het Diets, in de Kempen en in Holland en in Zeeland enzovoort. En dat weten wij niet. Dus daar was al een probleem van, men spreekt de taal van het volk niet. Waals was toen de taal van het volk aan de Romaanse kant. Diets was het volk aan de Germaanse kant. En die taal werd niet gesproken. Het Frans werd gesproken, omdat de adel Franstalig was en helemaal verfranst was. En eigenlijk ook omdat Vlaanderen een leen was van de Franse koning. Mm-hmm. Op dat moment nog altijd dus. De adel was Frans, veel Franstalige adel kreeg hier rondgebied. Ja. En ik bedoel in Vlaanderen en kwam hier wonen. Ja. Maar desalniettemin, die taalgrens in 1830 groeide wel uit tot een materiële grens. Want je had zeer snel de ontwikkeling dat Wallonië zich industrieel ontwikkelde, terwijl Vlaanderen een agrarisch gebied bleef. Voilà. Ja. En dat heeft die taalgrens natuurlijk wel voor een stuk bijna gematerialiseerd. Ja, precies. Dat is een geleidelijk aan een groot probleem geworden. De industrialisering van Wallonië tegenover het geïndustrialiseerde Wallonië tegenover het agrarische Vlaanderen. En daarop is dan eigenlijk, als we een paar grote stappen zetten, het probleem geënt dat Vlaanderen katholiek is gebleven, dat agrarische was katholiek en eerst omgekeerd, dat Wallonië rood is geworden. Dus Wallonië wordt rood omdat socialisten daar voet aan de grond krijgen, meer dan in Vlaanderen. En hier blijft het dorps, agrarisch katholiek. Want dat katholicisme zat meer in de dorpen dan in de steden, waar je veel liberalen had. En dus die tegenstelling, dus aan beide, dat neemt allemaal toe. Hè. Dus er is die taalgrens, je krijgt het rode Wallonië, ik globaliseer nu bij rode, tegenover het Roomse Vlaanderen. Je krijgt op een bepaald moment rijk Wallonië tegenover arm Vlaanderen. En dus die kloof wordt er één tussen, niet een verschil tussen taal, maar wordt een verschil tussen gemeenschappen. Ja. Hè? Er vormen zich twee verschillende gemeenschappen in België. Hm? En dat is de geschiedenis. Dat is net wat er allemaal gebeurd is. Juist, precies. En wat onomkeerbaar is. Juist, ja. Maar bijvoorbeeld een niet onbelangrijk detail in die context is het. Enfin, ik heb dat ook in uw boek geleerd, het feit dat het woord Wallonië zelf dateert maar van 1844, eigenlijk nog uitgewonnen door een mens met een moeilijke naam,
meneer Grand Ganache. Grand, ja, ik kan zelf nooit goed uitkomen, meneer Grand Ganache. Ja. Was in een antwoord op Jan-Frans Willems, ontstaat het woord Wallonië, maar het woord Waals, ook een plezant, vind ik een plezante passage in het boek, het woord Waals is wel heel oud en is nota bene van Germaanse oorsprong. He, dat wel wordt, het is te lang om mensen moeten mijn boek maar lezen om het helemaal te doorgronden, maar het woord Waals was Germaans. Eigenlijk, het is een heel verhaal, het op een bepaald moment betekent Waals Romaans. Het betekent eerst vreemdeling. Mm-hmm. De Germanen zegden het voor die geen Germanen zijn, die een andere taal spreken dan wij, de niet-Germanen. Ja. Maar de niet-Germanen, dat worden op een bepaald moment de Romanen, die Romaans spreken. En die Romanen, die spreken eigenlijk Waals, het dichtst bij de taalgrens. Just, en zo, enfin, dus je had het woord Waals, je had het woord Waal, van in den beginnen, zal ik maar nou zeggen, vanuit de Gallo-Romeinse tijd. Dus dat is kort na Christus en dan zitten we, kort na Christus, 7e, 8e eeuw. Hè? Ik zeg dat grote stappen zijn. En dus Wallonië, dat woord komt er laat bij. Als dat echt een regio wordt. Ja. Een regio waarbij ook de Walen de eigenlijk regionalisten geweest zijn in de Vlaamse geschiedenis. Het zijn de Walen die eerst om bestuurlijke scheiding vragen, omdat ze dat daarmee betrouwen. Met die Vlamingen die opkomen en die er meer arm blijven en zo verder. En het zijn ook de Walen die zeggen, op het moment dat hun regio afkalft economisch, zijn het de Walen die gaan zeggen, ja maar helaas laten wij het hier zelf maar doen. We moeten het ook niet van Brussel hebben, want daar zit het kapitaal die niet meer genoeg zich om ons bekommeren. Daar gaat het geld naartoe. En dan heb je dat regionalisme in Wallonië. Dus zij komen op, de Walen gaan opkomen voor hun regio. De Vlamingen gaan altijd opkomen voor hun volk, voor het Vlaamse volk. Ja. Nadien zijn die dingen zich gaan mengen. Hè? Waalse volk, je hebt op de duur die ook maar Waalse volk gaan noemen en een volkslied aangenomen en zo, hè? Maar die gingen eerst voor hun regio, die gingen voor hun industrie. Ja. En de Vlamingen die gingen voor hun volk. Juist. En voor hun taal. Ja, maar inderdaad, heel die geschiedenis komt perfect uit het boek naar voren. Niet onbelangrijk detail, hè? En naar die onafhankelijkheid. De Waalse elite bestond eigenlijk niet, het was een Belgische elite, het was een Franstalige elite. Ja, tuurlijk. Die eigenlijk geen Waalse eigenheid had. En die in Brussel zat. Ja. Woonde en ook zeer adellijk was. Ja. Société Générale, hè, die eigenlijk opgericht is door Willem I nog, die er zelf geld had ingestoken. Ja. Dat was zeer adellijk en nadien zeer bourgeois. Maar het kapitaal zat in Brussel, rijkdom zat in Brussel. Ja. Nu, u verwijst ook even naar professor Huys in uw boeken, die een analyse gemaakt heeft destijds van de tegenstellingen binnen dit land, die toch wel belangrijk zijn. Mm-hmm. Die Vlaams-Waalse tegenstelling is er lang geen geweest eigenlijk, want als je kijkt naar de 19e eeuw, die was eigenlijk overheerst door de tegenstelling tussen liberalen en katholieken. Ja. Ja. Dus die taal was geen issue op dat moment, of toch niet op die politieke agenda toch niet zo belangrijk. Nee, het is allemaal geleidelijk aangekomen en geleidelijk aan heeft zich dat vermengd. Tegenstelling tussen socialisten en katholieken werd ook een beetje een taaltegenstelling. De liberalen, die schipperen heel de tijd, die moeten altijd kiezen. Die moeten altijd kiezen, die liberalen. Maar die gaan dan op een bepaald moment in Brussel aan de Franstalige kant staan, de liberalen, wat ook wel een belangrijke ontwikkeling is. Het is niet toevallig dat tot voor kort de liberalen en het FDF één groep vormden, dat is nu... dat men in Brussel, dat die partijen zich daar het eerst gaan splitsen zijn. Ook de Socialistische Partij, ik bedoel in twee taalgroep, Socialistische Partij, de Liberale Partij, dat begon te wringen in Brussel. Tweetalig Brussel, officieel, maar... Brussel is een probleem apart, een verhaal apart, ook in het boek natuurlijk. Yes, ja. Er zijn natuurlijk ook de twee wereldoorlogen, die belangrijke breekpunten zijn in heel die evolutie. Maar laten we eens kijken naar de Tweede Wereldoorlog. Die wederopbouw gaat eigenlijk voor een stuk gepaard met de industrialisering van Vlaanderen op dat moment. Ja. De havengebonden activiteiten die plotseling belangrijk worden. Mm-hmm. En dat leidt natuurlijk tot het machtsgevoel dat in Vlaanderen toeneemt. Ja. En toch wel komiek is inderdaad het moment waarop u beschrijft in 1947, dacht ik, waarin de eerste talentellingen plaatsvinden. Ja.
En van me zegt van, we gaan er nog eerste tellen. Talentelling, hè. Die van 47 ja. is, het gaat over de volkstellingen. Eerst, ja. En die van 47, dat is een beetje desastreus voor de verhoudingen. Ja. Het loopt helemaal mis ja. met die talentelling van 47. Ja, omdat ze dan echt geconfronteerd worden met een heel aantal mankementen en een heel aantal toestanden ja. die ze eigenlijk niet hadden ingeschat. Wat belangrijk is van het moment dat men begint te tellen, hè, in het algemeen. Want men telt talen, maar men telt vooral kiezers natuurlijk. Ja, en wat belangrijk wordt vanaf het moment dat men begint te tellen, enfin, kiezers heeft men altijd geteld, maar op een bepaald moment worden de Franstaligen een minderheid in het land. Hè? En de Nederlandstaligen worden een meerderheid. En die minorisering van de Franstaligen, ook van de Walen, maar de Franstaligen in het algemeen ook, daar, als men dat is beginnen te tellen, is er ook weer veel misgelopen. Dan zijn de Franstaligen in de mate van het mogelijke gaan verfransen. En dan, op dat moment, zijn ze gaan proberen om de gemeenten aan de taalgrens zoveel mogelijk aan hun kant te krijgen. Wat op dat moment, aan de taalkant bedoel ik, wat op dat moment door de wetgeving mogelijk werd gemaakt. Want de taalwetgeving, ja, die taalwetgeving wordt niet door de Vlamingen gemaakt. Hè. Die taalwetgeving wordt door Belgische volksvertegenwoordigers gemaakt. Waarin de Franstaligen het lang helemaal voor het zeggen gehad hebben en dan heel lang hoofdzakelijk voor het zeggen gehad. Want daar zaten natuurlijk heel veel katholieken, heel veel Vlaamse katholieken waren Franstaligen. Mm-hmm. Denk aan een personage als Charles Woeste, die mm-hmm. iedereen ja. nu kent dankzij de film Daans. Ja. Dat is daar de slechte ja. in Daans. Ja, dat was een Franstalige. Die was tegen de Vlaamse zaak. De man zit in Aalst, die wordt verkozen in Aalst, maar die mannen verdedigen die verdedigen nooit de Vlaamse. Maar daar is verandering in gekomen, dankzij de christendemocratie. Dus de christendemocraten zijn de Vlaamse kar gaan trekken en zijn de Vlaamse zaak gaan verdedigen. Dat hebben in heel de geschiedenis nooit de Vlaamse nationalisten gedaan. Op Hugo Schilds na, zou je kunnen zeggen, en hij met enige volksunievolgelingen. Maar het zijn christendemocraten die dat gedaan hebben. Uiteindelijk een beetje als summum, de splitsing van de Universiteit van Leuven in 68. Ja. Waar ik ook al in uw boek leer dat de bisschoppen waren, dacht ik. Op een bepaald moment daarvoor nog een plan hadden om die universiteit te ontdubbelen of te verdrievoudigen eigenlijk. Ja. Binnen de as Brussel, Leuven, Waver. Wel, de taalgrens was pas vastgelegd. Ja. Franstaligen waren daar niet gelukkig, Vlamingen waren er ook niet zo gelukkig mee hoor, maar goed, de Franstaligen waren er zeer nog ongelukkiger mee. En op dat moment kunnen die Franstaligen in Leuven, die proffen daar, die wonen daar met hun gezinnen, hè. Die willen wel dat hun kinderen naar Nederlandstalig onderwijs gaan, maar dat mocht er maar ingericht worden daar in Leuven, want Leuven lag een heel stuk boven de nu vastgelegde taalgrens. Hè. Dat was streektaal. Streektaal onderwijstaal, hè, was het dan geworden door de taalwetgeving. En dus, ja, die proffen kunnen dan inbeelden natuurlijk, en heel die Franstalige elite daar rond. En dan heb je die idee van, ja, maar wij snijden zo'n driehoek uit, die geen rekening houdt met die taal. Maar de driehoek Leuven, Waver, Brussel, we hebben een kaartje gemaakt in het boek, van, ja, dat was die taalgrens. Overschrijden, negeren eigenlijk, doorbreken, daar kwam het op neer. En, maar dus, wanneer al die dingen spelen, hè, dat heeft op dat moment, dat heeft nog met taal te maken, hè, maar dat heeft ook zeer veel met politiek te maken. En dat heeft vooral te maken met macht. Dat heeft te maken met macht van de partijen. Dat heeft te maken met de macht van de katholieken tegenover die van de socialisten. Nou, enfin, dat is wat we nu nog zien. Hè. Dat heeft heel veel met partijpolitiek te maken. Op dit moment is het taal bijna helemaal, daar gaat het niet over. Het gaat over kiezers winnen. Het gaat over macht, ja. Meer dan over taal. Ja, trouwens, na die splitsing van de universiteit is ook de partij gesplitst. Die zijn gevolgd. Soms staan we niet bij stil, maar toen waren er nog unitaire partijen. Dat je afvraagt van hoe kan inderdaad binnen één zo'n partij die twee gemeenschappen. Het heeft eventjes nog gewerkt. Op een bepaald moment hebben de liberalen, die nog unitair waren, eventjes verkiezingen goed gescoord. Maar daarna was het helemaal gedaan. En dan zijn ze, socialisten zijn als laatste gesplitst. Socialisten hebben
altijd zeer weinig Vlaamse socialisten, altijd zeer weinig belangstelling gehad voor de Vlaamse zaken. Onwaarschijnlijke misser in de, als je het bekijkt vanuit het standpunt van de Vlaamse socialisten, een onwaarschijnlijke misser. Die ook niet goed te begrijpen is. Nee. Die niet goed te begrijpen is. Op een bepaald moment, nu spreek je van het einde van de tijd van Anselen en zo, de tijd van de taalwetten en zo, van de eerste taalwetten, van opkomst van socialisme, dus mm-hmm. 18, een partij wordt gesticht in 1885, komen zij geleidelijk aan in het parlement, en zij gaan niet voor de Vlaamse zaak, alleen het socialisme dat zo de vlag van de klassentegenstellingen zwaait. Ja, zij denken, zij denken zoals velen dachten, als het volk zich wil verheffen, moet het Frans gaan spreken. Ik kan alleen maar zeggen dat dat hun idee was. Hun zeer onverstandige gedachte van Edward Anselen bijvoorbeeld in Gent. Gentse voortrekker. De voortrekker van de Vlaamse socialisten op dat moment. Of Vlaams, dat heette zo niet. Van de socialisten aan deze kant van de taalgrens. Aan de Vlaamse kant van de taalgrens. Ze zagen het niet. Ze hebben het niet gedaan. Ze hebben zich niet gelieerd met de Vlaamse strijd. Ze hebben hem helemaal overgelaten aan de katholieken. Liberalen hebben dat ook gedaan en het zijn dus de katholieken die hem gevoerd hebben. Ja, en het zijn de christendemocraten die dat gedaan hebben. Je zou kunnen zeggen, maar ik begin niet aan de actualiteit, maar je zou kunnen zeggen tot en met Wouter Beke, die nu ook gedaan heeft wat hij gedaan heeft in de regeringsvorming, die roepen. Ja. Hij heeft eigenlijk de draad verder getrokken zo, van dit is wat de christendemocraten altijd gedaan hebben. Uit de brand gesleept wat er uit te slepen viel. Ja, u zegt het, we gaan niet beginnen aan de actualiteit. Nee, we gaan er niet over beginnen. Dan moeten we nog, trouwens de geschiedenis heeft de rechten, we moeten die rechten ook een beetje laten volwassen zijn, denk ik. Ik zeg op een bepaald moment waar mijn boek ophoudt, ik rapporteer de staatshervormingen en zo verder. Ik ga tot Verhofstadt, 2000. Maar op een bepaald moment moet ik heel veel details beginnen te geven om het uit te leggen. Hè. Martens de Hanen, de staatshervorming, moet dat allemaal uitleggen of de lezer kan niet volgen. Maar ik had hoe langer hoe meer het gevoel van, wat ik tot nu toe heb kunnen doen, laten we zeggen tot en met het vastleggen van de taalgrens zelf en in het begin van de staatshervorming, natuurlijk wel aangeven dat in 1970, Gaston Eyskens en zo, dat is wel geschiedenis, hè? Federalisering van België is geschiedenis, maar nadien, de jaren 80, 90, dan kun je meer de nodige afstand bewaren als historicus. En, want dan moet je zeggen, moeten afwachten. Die staatshervorming is niet af, dat is niet rond. Er zijn separatisten nu, die willen de staat opblazen. Als dat gebeurt, dan haalt België zijn 200 jaar niet. En dan hebben we iets langer bestaan dan in de Spaanse tijd. Ik bedoel, eenheid geweest dan in de Spaanse tijd. En minder dan in de Romeinse tijd. Niet dat ik denk dat het tot daar gaat komen. Want het is niet omdat men op een separatistische partij stemt, dat men separatist is. Ja, ook een vreemde keuze. Ja. Maar goed, er worden meer vreemde keuzes gemaakt. En dus, maar ik dacht, dat gaat niet. En ik dacht, hier moet ik ophouden met mijn boek. Hè? Met wat ik hier zit te beschrijven. Maar ik zeg ook niet, hier stopt mijn boek. Ik zeg, hier stokt mijn verhaal. Mm-hmm. Hier stokt mijn verhaal als geschiedenisverhaal. Mm-hmm. Beetje afwachten, zien wat er gebeurt. Tot mijn eigen verbazing, ik heb het over ontwikkeling van de Volksunie, komt het Vlaams Blok en Vlaams Belang aan de orde. Tot mijn eigen verbazing kon ik het Vlaams Belang inpassen in één paragraaf. Daar heb je niet meer dan een pagina voor nodig. Aangezien die nu al in opkomst en neergang, kun je dat in één paragraaf zetten. Nog eventjes terugkomen met Zwarte Zondag. Maar dan denk ik, als het Vlaams Blok en dat Vlaams Blok, Vlaams Belang, dat niet zo lang geleden, hè, ook voor mij, zo'n actualiteit was, zo belangrijk, was zo politiek, een politieke aardschok. En dat is nu in dat boek, Vlaams Blok, Vlaams Belang.
voorbij. En enfin, voorbij, nu ja, tot zijn kleine proporties terugwaar. Dan denk ik, ja, oppassen. Wie weet, wat gebeurt er nog allemaal? Ja, goed. Alles over de wortels, de diepe wortels van de taalgrens. En dus eigenlijk ook een beetje over de diepe wortels van deze samenleving. Kunnen we lezen in het boek van Brigitte Raskin, De Taalgrens. Bedankt voor uw analyse, Brigitte Raskin. Dank u wel, ook voor de aandacht.